Alleen op de grond van Westen ben jij een mens. Maar het weer in Westen maakt Westen zo zwaar. Nederland heeft een lange traditie in literatuur. De Nederlandse taal wordt van oudsher niet alleen in Nederland en Vlaanderen gebezigd, maar ook in de Antillen, Nederlands-Indië, Suriname en Zuid-Afrika. Het eigentijdse geluid van de dichters, die uit alle delen van de wereld naar Nederland gevlucht zijn, mag hierbij niet ontbreken. Overal ter wereld moeten kunstenaars huis en haard verlaten omdat ze in hun vrijheid worden bedreigd. Een deel van hen komt in Nederland terecht. Zo ook de dichters in deze documentaire. Het project De Stem van Dichters is een initiatief van documentairemaker Cabret McConnon als vervolg op een vergelijkbare productie van 25 gedichten van de Ethiopische dichter, schrijver en journalist Berra Lemma. Deze documentaire pakte daarom de draad op met deze dichter. Hoe komt die poëzie aan bij een Nederlands publiek? Het belangrijkste is natuurlijk dat het Nederlandse publiek langzaam maar zeker zelf een collage is, een lappendeken is van mensen die uit allerlei verschillende culturen afkomstig zijn. Dus zou het vreemd zijn als je alleen de poëzie laat horen van dichters die hun hele leven lang in Amsterdam of in Zwolle hebben gewoond. Het publiek en de stemmen van de dichters passen in een stad als Amsterdam steeds beter bij elkaar als je al die variatie laat zien. Ik zou in Amsterdam niet een podium kunnen starten als we niet zeker wisten dat daar tussen het publiek en op het podium al die verschillende kleuren en stijlen en talen te zien zouden zijn. Kijk, poëzie is een hele kleine kunstdiscipline. Eigenlijk de kleinste kunstdiscipline die er is. En er is ook een klein publiek voor. Ik vind dat het publiek absoluut groter mag worden. Wat ik belangrijk vind is dat het publiek kennis maakt met poëzie. Maar ook met deze dichters. En ook met hun achtergrond en ook met hun cultuur. Ik noem bijvoorbeeld Al-Ghalidi. Hij woont nu in Zwolle, hij is gevlucht uit Irak. Ik heb hem een paar keer mogen programmeren in parken, maar ook bij projecten van School der Poëzie. En altijd merk ik, als hij het podium opkomt, het is een warme persoonlijkheid. Het wordt muisstil in de zaal. En als hij voordraagt, jong en oud begrijpt hem. En zijn gedichten hebben allemaal diepgang. En ook een maatschappelijke laag zit er onder. Westen is de beste plek voor dichters, kunstenaars, schrijvers. Westen is de veiligste plek op aarde. Westen is de mooiste plek. Westen is de barmhartigste plek ter wereld. Westen alleen. Op de grond van Westen ben jij een mens. Maar het weer in Westen maakt Westen zo zwaar. Je hebt water, maar je hebt geen zon om te zwemmen. Je hebt mooie, kijk die weggetjes mooi. Maar er regent dag en nacht. Je hebt barbecue thuis. En die 2 kilo lamsvlees en die kruiden en tomaat, maar je kan niet barbecue. Je hebt wijn, 130 soort wijn, 300 soort bier, maar geen tijd om te drinken. Je hebt condoom, je hebt bed, je hebt alles, maar geen vrouw om met haar te vrijen, omdat de vrouw is heel druk. Dus Westen is heel mooi, maar blijft mooi. Mijn moeder was de haven, mijn vader in boot,
Mijn moeder was de boot, mijn vader een zeil. Mijn moeder was het zeil, mijn vader een wind. Mijn moeder was de wind, mijn vader een horizon. De haven, de boot, het zeil, de wind, de reizende horizon waren mijn moeder. En mijn vader en ik waren reizigers. De een van de wereld naar haar binnenkant, de ander van haar binnenkant naar de wereld. Ik zag Al Khalidi voor het eerst optreden in Den Haag en toen was net deze dichtbundel uit. En volgens mij is dat zijn eerste officiële dichtbundel in Nederland. En er is een heel klein gedicht wat ik je niet wil onthouden en het heet Boer. Geen aardappel probeerde ooit zelfmoord te plegen. Geen komkommer zei ooit, ik ben geen komkommer, ik ben een banaan. Geen tomaat zal zeggen, ik wil niet in de soep, ik wil in de sla. Geen gehandicapte wortels, geen krankzinnige paprika's. Daarom ben ik boer. My prayer. Aankomst. De haatpostbode. De rivier stroomt naar zee. Listen. Armasun. Blootvoets naar het einde. Van alle dagen. Leren. Amuchten. Estampida.